Sven, geef mijn pol terug. Nee. Sven. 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 Sven? Nee, Sven. Sven, je gaat nu mijn pol. Sven. Nu mijn pol teruggeven. Nee, Sven. Hallo kijkers. Leuk jullie kijken naar deze nieuwe video. Vandaag ben ik hier met Sven en we gaan Minecraft spelen. Hier is Sven. Hallo Sven, zeg hallo. Hallo. Oh. Welkom Sven op mijn survival wereld. Ik ga jou vandaag introduceren in deze wereld. Wat vind je daarvan? Ben je vanochtend in ballen getrapt of zo? Nee, welkom Sven. Laat me jou even een introductie geven in de wereld samen met onze lieve, lieve schildpadden. Dat zijn onze enige fans. Van deze Sick. Hele wereld. Sick, right? Ze zijn groen. Maar ze blijven hier wel voor altijd, want ze zijn sloom. Ja, maar als het water in gaat, zijn ze snel. En er zit een haar in mijn oog. Maar welkom, welkom. Tastu, we zijn hier vandaag in de wereld van Minecraft. En ik ben met Sven en we gaan survivalen. Maar niet zomaar survivalen, want survivalen kan heel saai zijn. Dus we gaan survivalen. Maar op een eiland. Wauw. Wow. Oh, Sven, we hebben nog meer fans. Nog meer? Ja. Kijk dan. Maar is dit ook eten? Zeg maar. Nee, nee, dit is... Sven, schildpadden zijn een beschermd soort. Die kan je niet zomaar killen. Dat kan wel, maar ja, maar er zijn er al 5. Ja, nou, dat zijn de laatste 5 op de wereld, samen met die koeien. Kijk, die koe kunnen we wel. Ja, maar die hebben we ook alleen. Ja, nou, en... Dat zijn, meer, hoe meer fans, hoe meer kijkers. Oké, hier, zie je? Wat we wel moeten doen, is heel snel, vind ik, deze koe in bescherming zetten. En die schildpadden ook, want die wil ik ook later eigenlijk wel gebruiken. Oké, dan doen we dat. Maar waar, we moeten wel even planning maken. Waar willen we gaan, zeg maar, wat wordt ons begin? Nou, deze boom gaat weg. En deze boom ook, die ernaast? Alle bomen moeten weg. Dat is niet alles? Nee, nee. We gaan een houthakkersplekje maken. Want we willen wel gewoon een beetje de natuur behouden hier. Want we doen wel een natuurfondspark wordt dit gewoon. We willen wel de diersoorten behouden hier en de populatie een beetje hoog houden. Misschien zelfs als je zo doorgaat, komt er daar nog een donatielinkje van jou in je omgeving met doneren voor de boom in Minecraft. Ik kom nog meer in mijn beschrijving. Maar, Sven. Ja? Mijn prachtige jongen. Hallo. Wij gaan survival hier en ik heb daar al heel mooi een dinges gespot. Kijk, hoe heet zo'n ding? Ja, dat vraag weet ik niet. Een watertempel. Oh. Wauw. Een watertempel. Ik heb nog nooit iemand in zijn eerste survival daarheen zien gaan, dus dat is een zorg voor... Let's connect. nee, dat klopt. We gaan gewoon eerst deze saplings oppakken. Die zijn heel zeldzaam. Nee, we moeten eerst een huisje hebben, vind ik. Of willen we eerst de koeien... We willen eerst de koeien en de schapen zorgen dat die het overleven. Ja, maar we kunnen het ook opsplitsen, zeg maar. Dat jij... Ik kan die koeien wel een beetje hierheen duwen. Of hoe doe je dat ook alweer? Ik ben het een beetje vergeten. Nou, we hebben eerst hekjes nodig. Wat dacht je daar? Yes. Oh. Zo, ik heb allemaal hout opgemaakt en hekjes. Ik heb meer hout. Jij hebt hout. Give me your wood. Ik heb 5 hout. Give me your wood. Let's not go that way. Oké. Maar als jij mij dan die hekjes geeft, dan wil ik best wel zeg maar die diertjes gaan. Want die moet je toch gewoon erheen duwen, want we hebben nog niks om ze te lokken. Nee, maar dan moeten ze inderdaad duwen. Maar waar willen ze hebben? Willen we de turtles? Dat is belangrijk, want hier is 1 turtle, 2 turtles. Kunnen ze bij elkaar of eten ze elkaar op? Nou, ik denk niet dat de koeien, zeg maar, die geen vlees eten, de schildpadden op gaan eten. Oh ja, we zijn groen, dus wie weet. Ja. Nee, ik snap het niet. Maar goed, als jij dan gewoon een hokje maakt, dan ga ik die beesten wel in dit hok douwen. Sure. En dan... Ik heb meer hek nodig, ik heb hem nu al te groot gemaakt. Nice, ja maar kijk, het zijn beschermde diersoorten, hè, zoals jij al zegt. Dus het moet wel... Ja, ze moeten wel een beetje ruimte hebben. Een beetje ruimte hebben. Ja, er moet wel iets meer hout hebben. Maar deze bomen zitten allemaal aan elkaar, dus dan moet ik heel veel weghakken. Ja, nee, je moet gewoon slim zijn. Weet je wat ik eerst ga doen? Ik ben nog steeds stom bezig. Ik moet gewoon een pickaxe maken. Of een axe. Nee, eerst een pickaxe. Ja, zou ik ook graag willen, maar ja, allemaal hout is weg. Nee, hier, kijk eens wat ik voor je maak. Oh, dat doe jij gewoon voor mij. Dat doe ik helemaal voor jou, hier. En dit is gewoon geen... Dit is alleen... Maar dit is een pickaxe, ik moet een axe. Nee, je moet een pickaxe, want dan kan je een steenaxe maken. Houten axe, je hebt niks aan houten tools, Sven. Oh, oké, sorry. Daar heb je helemaal niks aan. Het spijt me echt enorm. Okay. Toch ga ik ondertussen deze boom hakken. Want ik ga niet nog een gat graven, want we hebben maar een eiland, hè. Dus we moeten wel een beetje nadenken... Ik wil netjes blijven. Ja. Ja. Maar als ik nou gewoon ook een axe voor jou maak... Nou, daarom, ik ben gewoon hout aan het verzamelen voor hekkies. Zo, wacht. 1-1. X. Hier, ik heb een ex-vriendin voor je gemaakt, Sven. Oh. Wow! Je mag hem hebben. Of haar. Dankjewel! Nee, voor jou, je mag hem hebben.
Je ex. Oh, deze boom is massive. Ja, nou, die laat ik nog even staan. Ja, oké. Okay. Nou, let's see how we make pens. I forget. Oh, ik maak nog dit. Het is zo lang geleden, Max. Om iets te maken? Ja, je fan... ja nee, ik weet hoe je iets maakt, maar hoe je een fans maakt, dat ben ik even vergeten. Oké, okay, weet je, dan ga ik... Zou ik vast een beetje gaan minen? Hallo? Wat? Vraag even. Wat vroeg je? How to make fans. Oh, ik dacht dat je meer was van... Oké, ik zeg het even zelf van how to make fans. Nee. Dat was een legit question gewoon. Nou, vertel. Nou, je doet zeg maar... Moet je planken maken zeker eerst? Ja, dat heb ik. Eerst planken. Dan doe je links doe je een plank in het midden. Rechts in het midden een plank. Daaronder doe je ook een plank. En aan de rechterkant ook naar onder een plank. En dan in het midden doe je een fence. En daar in het midden doe je ook weer een fence. Snap je? Heb je hem. Je bent echt een Minecraft noob. Gewoon. Hey, dat vind ik niet aardig wat je nou zegt. Echt een Minecraft noob. Ja, maar dat mag allemaal. Nee. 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 Oké, ik moet eigenlijk... Ik zie helemaal geen shit om mijn softbox. Oh. Ja. Change your brightness. Oh, nee, ja, die staat helemaal omhoog. Maar ik zie niks. Ik heb fucking charcoal torches nodig, denk ik. Dat ja, mag ik dan shit missen. Ja. Verdomme. Doe toch mijn best, hero. Oké, we hebben inderdaad charcoal nodig. Want ik zie door mijn softbox helemaal niks. Oké. Maar dat wordt natuurlijk weer lastig. Wat dan? Met een furnace. Ja, oké, that's true. Hier, kijk. Alsof het niks is. Loose, hè. Ben je nou al begonnen? Ja. Man speelt Minecraft uit in één dag. Zou dat wat zijn? Dat kan wel, ik heb al video's gezien. Yes, but you're no speedrunner. Nou en? Laat me met rust. Nope. Leave me alone. Oké, kijk. Ik heb torches gemaakt, ik ben een speedrunner, Sven. Ja, zeker. Een echte speedrunner. Kijk, en nu zie ik niks, maar dan plaats ik hem en dan... Oh, ik ben al letterlijk langs Iron gegaan. Nice. De kijkers hebben het vast al gezien en waren heel boos op me. Allemaal, hey Max. Op 4.13, Iron gemist. Max, je hebt Iron gemist. Oké, zo. Het komt ook door mijn shaders pack natuurlijk, dat ik gewoon niks zag naar beneden. Het is een beetje little bit of boven. Ik ken het gevoel gewoon, dat je echt gewoon, ja, je mist dit. It's okay. No one hates you for it. Hey, it's okay. Okay. You're welcome. Ik heet toch wel? Nee? Wauw. Nee. Zet. Okay. Okay. Wauw! Nu moeten we... Schildpad. Get the fuck in. Ah, ik heb tegen zijn wil duw ik hem hierheen. Hij wil er echt niet in, Sven, maar we gaan het wel doen. Ja, maar hij heeft pech, wij beschermen hem. Het is zijn eigen beste wil. Enge monsters onder water bij die tempel. Ja. Daar zet hij dan heen en dan wordt het schildpadvlees. Sven, hij is te dik. Hij is officieel te dik voor dit. Dus, wat moeten we dan? Oh, dan moeten we deuren maken, denk ik, of niet? Gewoon twee open doors. Kan dat? Ja, een dubbele open door, ja. Ja. Maar ik heb voor nu, heb ik hem er even ingedaan, gewoon geduwd. Oh, past maar... Niet. Maar? Gaan ze ook meten, zeg maar? Hoe zeg je dat netjes? Ja, maar dan komen er eitjes. Ze gaan ook paren. Ook kan ik zeggen, komen er eenden uit twee schildpadden? Nou, dat is... Eitjes. Oh. Hier, kijk. Doe hem. Okay. Ja, hij wil niet. Hij is... Tegen zijn zin. Jongens, dit ziet er heel cruel uit, maar dit is voor zijn eigen beste, joh. Wij beschermen ze. Get in, you little shit. There you go. Okay, moment of realization. Het wordt donker. Ja. En meestal in Minecraft is dat een slecht teken, zeg maar. Donker betekent veiligheid. Oh, nice. Zullen wij... Kijk, hier. We bouwen ik ben nog even die schaap aan het zoeken. Ik had een schaap straks. We bouwen hiervoor nu in plaats van een huisje, bouw ik een soort dwarven... Grot. Wow, dat kwam er heel lastig uit. Een hoe? Een dwarven cave bouw ik even voor ons zo'n. Ga je op, schaap. Klim! Klim! Is niet zo moeilijk. Waarom klimt hij niet? Normaal springen schapen. En het is weer donker. Oh no. Ja, normaal springen schapen. Hey, ja, normaal. Dat is hier cool. Maar ja? Normaal springen schapen van bergen af, maar deze kan niet eens een ding opklimmen. En ik zit hier een beetje dat schaap vanuit te duwen, dat half eiland. Wat hoor ik? Wat hoor je? Hier, scary noise. Oh no. Oh, ik heb mijn Minecraft sounds niet eens aanstaan. Oh, nu staat ze aan. Awkward sounds. Awkward dat er geen sounds waren. Maar ze staan aan. Ah joh, dat is voor de beginning. Edit ambient sounds. Gewoon elk blokje dat ik hak moet gewoon een extra sound onder editen. Ja.
Dat mezelf, en als straf moet je dat zelf inspreken. Zo, dat zou het zijn. Elk blokje. Elk stapje die zit. Ja, wat heb jij de eerste episode gedaan? Ja, een hekje gebouwd en schapen geduwd over, over een eiland heen. En dan werkt hij niet mee. Nee, we bouwen hier een soort mini-huisje. Even onder de grond, voor nu. Oh, nou klimt hij wel die kant ik op. Ik heb 26 kool. Kool. Voor het gek, hè? Oh, helemaal gaak. Helemaal wauws. Helemaal wauws. Ha, die kan, ik kan het schaap kan ik ook niet lokken. Nee, maar je kan het gewoon niet zo goed zijn. Kijk, onze dieren blijven boven in het gevaar, zeg maar. En wij gaan gewoon naar beneden. Waar het veilig is. Maar verder zijn we friendly. Doneer nu. Doneer nu. Verder zijn we extremely friendly. Trust. Gewoon vertrouwen hebben, een beetje. Gast, dit schaap kijkt me ook zo stom aan dat ik echt denk van, wat doe ik? Ik zeg van, ik wil niet. Wauw. Ik heb een ownership voor een furnace. Oh, dat zijn plugins die we nog vergeten zijn eruit te halen. Het is plugins. Ook op onze andere server, dus we hebben allemaal plugins er nog in zitten. Maar gebruiken ze niet! Het is nog steeds survival. Yes. Yes. En Ben, kom eens naar ons hol beneden. Ja, ik ben toch dat schaap... Wat? We moeten slapen zeker? Ja, maar we hebben nog geen bed. Ik weet wat ik ga doen. Ik weet wat ik ga doen. Sven, ik vertel je toch. Ik weet wat ik ga doen. Niet tegenstribbelen. Oké. Kijk. Ik heb een idee. Ik heb een heel goed idee. In plaats van dat ik jou een tool geef, maak ik schaap. En dan ga ik schaap scheren. En dan ga jij schaap scheren. Ga jij schaap scheren? Nee. Oh. Nee, ik wil schaap scheren. Nee, jij gaat schaap. Ga jij schaap? Nee, jij scheert ze. Waar zijn ze dan? Ja, hier was hij. Hij was hier, ergens. Maar waarom zie ik geen mobs? Er spannen helemaal geen mobs. Ja. Waarom niet, Sven? I mean, er zijn wel mobs, want ik zag net onder water zag ik wel die creepy meuk. Ja, maar ik zie like... No skeletons of iets, so maybe a safe night of zo, fair enough. I mean, ja, ze geven ons gewoon een start. Een start, wow, I'm fine. Dat vind ik wel helemaal prima. Wacht, slash difficulty. Oh, ik zet hem af op difficulty. Difficulty? Hoe zou ik het zetten? Normal, hard. Zullen we hem gewoon op hard zetten? Of ja. Op normal? Wat doen we? Normal. Oké, okay, maar we hebben gewoon een safe start, I guess. Ja, we hebben voor nu even een safe start. Oké, okay, ik heb 3 wol. Wow! Not enough for a bed. I mean 2. Bed. Ofwel, ik heb geen idee. 1 koe. Je bent zelf een koe. Een ok. Ok. Meer niet. Hey, schaap. Deze heeft ook nog haar. Wait. Hoeveel moet je hebben? Hoeveel ik moet hebben? Ja. 4 hebben we. Nee, 6 hebben we nodig. Zas. Wat is zaswol nodig? Oh, verkeerde. Zaswol nodig. Nee, voor deel. Gewoon 6, want dan kunnen we 2 bedden maken. Als je dat schaap scheert, dan is het net een poedel. Ja, dat is de bedoeling. Hold up, you keep going. 1 second. Wat is er gebeurd, Sven? Ja. Wat ga je doen? Waar ga je heen? Jongeman. Hij verlaat me gewoon. Gewoon in mijn opnames, hè. In mijn opnames verlaat hij me gewoon. Wat een loser. Hoor hem gewoon. Sven! Ik heb je bol nodig. Misschien ga je wel dood. Nee, want... Er spannen ook gewoon, like... Geen mobs. At all. Hallo. Ah, dat is fijn. Ja, hallo. I had some technical... Difficulties. Nee, difficulties. difficulties. Technical difficulties. Maar het schaap is weggevlogen of zo. Nee, ik zag hem lopen. Schaap. Nou, hier het is. Hoeveel heb je nu voor wol? 6. Nu heb ik 6. Saas. Saas. Oké, maar we hebben een safe start night. Oké, okay, I guess. Ja, maar we zijn ook gewoon beneden in de grot, zijn we. Ja, oké, maar de turtle will protect us. Wat doe ik nou? Ja, dat vraag me ook af wat je doet. Wat doe je nou, Sven? Wat doe ik? Ja, wat doe je nou? Nou, wat ben je nou allemaal aan het doen? Nou, ik kom je wol brengen. Hier. Alsjeblieft. Hé, hey, dankjewel. Ik sta achter je. Achter je. Pak het op. Oh, wat is dat? Ja, wat? Ik hoor echt creepy noises. Ja, jij hoort van die sounds. Ja, maar wat is het? Welkom in ons huisje. Nice. We sleeping. Wow. Of kunnen we niet slapen nog? Nee, ik moet nog een bed maken. Nou, make a bed. Ik heb nog wood, ook planks en ook fence heb ik. Wil je een fence bed maken? Ik heb ze al. Oh, ik kan niet bouwen. There we go.
craften. 2, zo. Kijk. Nou, als dat niet leuk is. Ik wil het hoekje. Oh, bedspan set. Is het nou dag? Of... Oh, we hoeven niet eens te slapen. Dat is handig. We kunnen gewoon klikken en... en het is dag. Nou, zo gaat het niet echt ook, hè? Zo gaat het niet echt ook. Je doet gewoon... En het is dag. That's it, gewoon. Oké, okay, maar probleem 2. Probleem 2. Nou, het is niet echt een probleem. Ja. I don't have enough... hoe noem je dat? Wat heb je enough nou sheep. Or animals in general, want die koe... Jawel, we hebben nog een koe. Ja, dat weet ik. Maar die koe die wil ik duwen en die staat dan net voor dat ding. En dan stopt de koe ermee en dan denk ik, ja, dag. Wacht, let op, ik ga hem duwen. Nee, weet je hoe je dat doet? Nou, wat ik kijk mee. Wat eet een koe altijd heel graag? Hoe noem je dat? Hooi, toch? Ja, dus what about, we maken een farm en we lokken hem gewoon. In plaats van duwen. Kijk, hier, ik heb een seed. Houdt de schaap niet van zaak? Nee, waar houden schapen ook van? Grass en ook zijn, dat is het net niet, hè? Nee, we hebben gewoon zaakjes nodig. Hier, ik heb nog een zaakje. Nog een zaakje. Nog een zaakje. Ik heb ook een zaadje. Oké. Okay. Zijn niet zo vies doen met je zaadjes. nog een zaadje. No comment. No comment. Oké, okay, ik heb genoeg zaadjes. Ik heb genoeg zaad. Dan... Stop nou! Dan hebben wij een crafting table nodig. Die plaatsen we hier boven, want ik had hem weggehaald, maar ik laat hem weer terug. Dan hebben wij nodig een hoe. Never waste your diamonds on a hoe. Max, wat is dit? Het is al kindvriendelijk. Kijk, kom nou. Ik ben toch bezig hier. Ja, ik ben toch meer zaad aan het verzamelen. Ik heb er 2. Ja, je hebt meer zaad nodig. Zo red je het niet in het leven met zo weinig zaad. Oh, nee, zeg maar, ik werk niet. Waar ben jij? Ja, bij de farm. De turtle farm. Oh, ik wou de turtle farm. Hebben we al geen turtles dan? Oh, wacht, ik moet er wel nog op kunnen lopen. Wacht. They didn't meet yet. Kijk, we moeten er ook nog op kunnen lopen. Wat heb je? I planted, ja. Nee, ik zeg, ze hebben nog niet gepaard. Ah. Maar ik snap niet waarom er geen monsters van. Maar maakt niet uit. Het is fijn. For now, we will solve it next episode. Ja, maar als in die Guardians waren ook gespannen, dus er zijn wel mobs. Maar misschien dat het gewoon first night is of zo. I don't know. Dat ze je peace time geven. Oké, dan gaan we nu, want ik wil bones hebben, want dan kunnen we een soort van, dan kunnen we gewoon een boommeal maken. Ja. Even kijken, okay. Ik heb nog 7 sticks. Heb je die nog ergens voor nodig? Of 5 fences? Nou, wat willen we nu doen? Wat doe ik nu in Minecraft? Wat ik nu doe? Nou, laten we het gewoon, ik ga wel een beetje minen. Beetje mine? Oh, dat is wel goeie. Ja. Ik zorg dat we een beetje, in het huis hier al. Je hebt hier naar beneden gegaan. Wil je nog verder naar beneden gewoon? Of wil je al een keer afslaan? Of, Nou, ik denk dat we gewoon net zo goed in één rechte lijn naar beneden kunnen. Nou, okay. Niet één rechte lijn, maar dat is één rechte trap. Snap je? Ik wou net zeggen, één rechte lijn naar beneden, dat heb ik niet vaak gezien. dat doen we maar niet. I believe you. Oké. Okay. So. We go. Wee. Je m'appelle. Wee, kleine pipi. Max! Ja! Laat me met rust. Weet je? Parents will not agree. Als dit op speaker staat bij mensen in hun woonkamer. Wel. Kinderen moeten ook leren, Sven. Ja, maar niet zo. Niet van mij. Ik heb onze bedspans geremoved. Nou. Heb je ons bed gesloopt? Ja, maar hij staat weer nieuw. Nou, hoe leuk is dat nou? Wat is... Gasten, hoe lang heb ik geen... Wat is andesiet? En de site. En de site zit er echt al... Echt 1.11 of zo, of 1.12, wat was dat? Ja, bijna dat ik al sinds 1.7... Hey, Iron. Ik zou niet meer speel. Jawel. Nee. Jawel. Oh, ik heb een Iron pickaxe natuurlijk. Jawel, je hebt het gisteren nog gespeeld. Ja, dat is al. Ja, creative. Ja, maar kijk, dan kun je zomaar dingen spawnen en ik heb nog nooit andesiet nodig gehad. Andesiet. En de site, Sven. Andesiet. Andesiet. Ik heb al ga je het mooi maken hier? Ben je het mooi aan het maken? Ja, iets is mooier dan dat het is. Wat? Het moet ietsjes mooier worden dan dat het nu is. We hebben nog niet eens chests. Nee, maar ik heb wel planks nog. Kijk. Wat? We doen... Zo. Oh, je hebt al een chest. Ik wil een chest maken. Nee. Oké. Okay. Hydro, ik ga... Maar ik heb een bomen planten ook, hè? Maar dat kan niet. Bomen planten? Ja.
gewoon een vaste farm dat de rest een beetje weg kan. Dat je een beetje vaste bonen. Ja, maar dan bonen. Dat hoeft toch helemaal niet. Oké, dan niet. Jawel, oké. Chester gaat heel mooi zo. Ik word moe van jou. Waarom? Ik doe toch ook mijn best. Nou, dat is toch leuk dit. Je maakt mijn hoofd moe. Ik maak je hoofd moe. Ja, maar er zijn echt heel weinig mensen die een gat onder de grond gaan graven om daar te wonen, terwijl ze op zo'n mooi tropisch eiland... Ja, tropisch is het niet, dan zit daar... Ja, maar dat komt nog wel zo, dit is voor nu eventjes. Want er zit een ijsberg omheen. Het is voor nu eventjes, een beetje. Waarom hebben we nog geen baby turtle? Een baby Go turtle? Go mate! Doe het! Doe het met elkaar! Doe het! Doe het, jongens! Hij is heel blij, hij flappert. Hij flappert. Oeh! Oké. Alle liefde toe. Nee, maar we moeten een huisje. Ja, we hebben onze grot voor nu. Wat nou als we een huisje boven de grot maken, Sven? En dan is de grot, zeg maar, onze. Weet ik veel wat. Kelder. Dus dat is onze apocalypse bunker. Ja, onze apocalypse bunker. Als het ooit eens fout gaat. We hebben altijd onze apocalypse bunker. I agree. Ik heb appels. Ik ga ze allemaal gebruiken en niet aan jou geven. Hoe kom je aan appels? Magic. Ik heb geen appels gezien. Ja, dat is schat van de boom. Als je deze weghaalt, krijg je een stokje. Wat wel? Ja, precies. Wat? Waarom krijg je een stokje? Als ik kreeg letterlijk alleen maar stokjes. Oh, ik kan jou niet hitten. Nee, maar we moeten even... Dat zijn allemaal game rules die we aanpakken. Maar dat is allemaal in de volgende episode gefixt, Sven. Over de volgende episode gesproken! Sven, we zijn al 20 minuten bezig. A.k.a. Jongens, ik wil stoppen 20 minuten lang genoeg. Kan ik die advertenties erin doen? Nee, maar dan kunnen we de volgende opnemen. Gelijk erachteraan. En doen alsof het een dag later is. Oh, ja, gaan we doen. Oké. Hallo jongens, welkom terug. Nee, we gaan... jongens, dankjewel. First episode. Sven, geef mijn call terug. Nee. Sven, je gaat nu mijn call... Sven, nu mijn call teruggeven. Nee, Sven, ik wil mijn call terug. Geef mijn call... Sven, nee, dit wil ik... Nee. Kijk maar wat je gedaan. Nu is hij helemaal doorweekt. Het vaart weg. Nu is hij helemaal doorweekt. Sven, ja, geef mijn call. Sven. Sven. Ik ga... Sven! Kijk, wat heb je nou hij is nu doorweekt! Ja, wat heb je nou gedaan? Dan laat je hem drogen. Ja, dat kan toch niet. Ik kan niet of zo... Ik kan hem alsof ik hem in de oven kan doen. Die kool. Moet alleen niet veel van Minecraft. Wat? Ik zeg kan, maar ik denk niet dat het veel zin heeft. Nou, volgens mij kan je kool wel in de oven doen, hoor. Ja, doe dan. Oké, kom dan. Wauw! Oké, dankjewel voor het kijken. We gaan gelijk de volgende opnemen erachteraan. En dan hopelijk krijgt dit niet minder dan 10 weergaven. En dan zien we jullie bij de volgende video. Dankjewel voor het kijken. En we zien jullie bij de volgende video. Toch, Sven? Ja. Alright. Dat was hem. Doei doei!